vind het mooiste aan je eigen? Qua uiterlijk dan, hè? Wat ik het mooiste vind aan mijn eigen, ik weet niet, misschien de kleuren van mijn ogen of de kleuren van mijn haar. Ik weet het niet. En dan is het onszelf van, ja, misschien is dat al zo. Goh. Naast het feit dat mijn ogen klein zijn, heb je wel echt alle kleuren van de regenboog dat erin zit. Dus daar ben ik soms wel trots op. Ik denk dat ik sprekende ogen heb en mijn lippen, daar ben ik vrij blij mee. Want ik heb een zusje die heeft geen lippen, die zitten naar binnen. Ik heb lippen die ik mooi kan rooien, rood maken en dat vind ik wel schoon. Wat is voor mij de definitie van mooi en goede vrouw? Een elegante, lieve verschijning. Dat gaat gewoon niet vrij samen. De complexiteit van de vrouw. Maar die van nature verschillende functies moet invullen. Even hoe het krachtige dat zeker nu tegenwoordig veel meer wordt in beeld gebracht. Zowel moeder als werknemer, als huisvrouw, als kuisvrouw, als tuinier, als alles wat je er maar kunt bijdenken, wordt van een vrouw verwacht dat ze het kan en dat ze het doet. Ik denk dat wij enerzijds als vrouw veel druk leggen op onszelf, van wat dat wij zien in social media, maar ook gewoon op straat. We zijn denk ik veel meer bezig met wat in is, wat verwacht wordt van ons. Kijk een keer naar al de magazines, naar al de voorbeelden die ze tonen. God de dikke. Dus ik denk dat zowel de buitenwereld druk legt op ons, maar wij zelf zeker ook. De keer dat je goed de 40 voorbij zit, verandert dan. Je legt je prioriteiten anders. Je weet wat je kunt. Je weet wat je wilt. En ik denk dat op dat moment de druk een beetje vermindert. Als ik zo een jaar of 18 was, toen dat ik mijn ex-man leerde kennen en toen dat ik zo nog ja, echt jong was, woog ik maar 56 kilo. Op dit moment vind ik mezelf niet mooi. En dat klinkt misschien heel dwaas. En dat verandert van week tot week. Kan beter, hè. Kan beter, hè. Al mijn... Ja, eigenlijk ben ik invalide, hè. Dus... En hier al... Die staan mij niet aan, die rimpels. Maar ja, hier heb ik niet veel rimpels. En hier komt... Ja. Van veel te lachen misschien? Als daarvan is, ben ik blij. Ik denk door stress en door ja, het leven ben ik ongelooflijk verzwaard en ik vind dat lastig. Ik vind dat lastig. Ik weet dat sommige mensen dat niet zien en de meisjes, dat ze mij gewoon nemen hoe dat ik ben. Maar mooi, mezelf, mooi, nee. Ik vind dat niet. Ik vind dat niet erg, hè. Is wat zwaarder. Die hebben meestal een heel mooi gelaat en een goed karakter. Die fijne zijn, die zijn er dan bewust dat ze mooi zijn. En dat ze fijn zijn. En de wereld ligt meer open voor elder. Hè? Ik kan alles bij iemand mooi vinden. En ik zie het zeker niet als iets van... Oh, oei, oh, die benen. Of nee, ik kan gewoon zo... Ik let daar ook niet zo op of dat iemand nu meer rondingen heeft of minder. Het gaat mij meer om wat ik voel erbij. Neem nu dat een ijsje loopt te eten op straat, dan zie je de blikken, dan voel je de blikken, dan je herkent een bepaalde manier van kijken van, zou je dat nu wel opeten? Gelijk mooi, Trump zijn vrouw, dat vind ik toch niet mooi, hè? Dat is toch een verschrikkelijk lelijk mens, hè? En waarom? Al de dingen die ze al laten doen aan haar gezicht en... 5 kleuren in haar haar? Nee. Van ja. Mijn gedachte van plastische chirurgie is, doe het als je het kunt doen. Als het voor jezelf is. Daar ben ik echt helemaal tegen. Ik vind, als je een defootje hebt, dan moet je daar leren mee leven. Dan moet je dat leren
aanvaarden. Ja, als je zelf echt niet content bent, maar dat je geen borsten hebt met het feit dat je een dikkere kont wil, doe het dan voor jezelf. En niet omdat je nu op sociale media ziet dat dat een trend is, niet omdat je lief heeft verteld dat hij grotere borsten mooi vindt. Maar nu wordt er zodanig gepusht om er mager uit te zien en perfect uit te zien, dat mensen zich laten verdoven, wat dat altijd een risico is, en in hun lichaam laten snijden, wat altijd een risico is. Doet omdat je vindt van, oh, ik zou mij echt beter voelen en beter mijn vel voelen als ik dat heb, dan be my guest, doe vooral wat je goed doet voelen. Niet iedereen moet perfect hetzelfde eruit zien. Eigenlijk zou de maatschappij moeten leren dat iemand die een beetje zwaarder is, of iemand die één oog groter of kleiner dan het ander heeft, of weet ik veel wat, heeft, dat dat oké is. Ik heb nooit druk gevoeld in een relatie om er beter uit te zien. Die druk komt eigenlijk gewoon van mezelf. Druk kan ik niet zeggen. Maar als ik iets aan heb, die hij niet graag ziet, zal het wel zijn. Ja, te veel naar mijn goesting. Bijvoorbeeld, hij ziet mij niet graag met een hoed, maar ik zie zeer graag een hoed. Maar als ik jong was, dan luister ik er daarnaar. Ik deed de hoed niet aan, maar nu trek ik het mij niet aan. Nu doe ik hem toch aan. Ik kleedde mij dan hoe ik wou. Ik zat op Sint-Lucas, ik dacht, ja, zo voel ik mij goed. En dan krijg je te horen van, ja, maar het is niet dat ik mij de relatie had voorgesteld. Ik hou geen rekening met mij. Boy, als ik mij wil kleden zoals ik mij kleed, dan doe ik dat. Als ik een gele vest wil kopen, dan doe ik dat. Voor een man is nog altijd een vrouw zijn verlengde van zijn ego. En ik denk dat voor hen toch belangrijk is van te kunnen pronken en een beetje de loef af te steken bij vrienden en andere mannen van kijk een keer wat ik nog kan op mijn leeftijd. Kijk een keer met wie dat ik hier mag rondlopen. Ik denk dat dat zo wel is. Ga je mij niet zeggen dat jongens niet onzeker zijn hoor, dat heb ik ook wel door. En ik heb ook vrienden die een goed voelen dat ze geen sixpack hebben en anderen die naar de fitness gaan en het lukt hun niet en die zijn gefrustreerd. En waarom? Zeker voor de jonge gasten. Ze willen bij zijn, ze willen in zijn, ze willen... Zijn dat niet zelfs vergelijken met de grootste penis? Dat niet groot genoeg is dat ze hem laten vergroten. Ja. Door wat komt dat? Door anderen die er mistoeven. Wat zou je willen meegeven, als je nu een groep vrouwen voor je zou hebben, wat zou je hen willen meegeven, willen zeggen tegen hen? Het is oké als je je onzeker voelt. Het is oké als je niet content bent met je eigen. Dat mag, maar wees gewoon lief voor jezelf. Bind u niet te rap. Een beetje ontdekken is best oké. Je mag natuurlijk niet te veel gaan ontdekken en doe geen domme dingen. Blijf steeds jezelf. Blijf steeds jezelf. Zet tevreden met wie je dat hebt. Met je lichaam, zet tevreden. Kom voor uw eigen mening uit en probeer alles zo zacht en zo liefdevol mogelijk te benaderen en op te lossen. Maar word niet kwaad op jezelf als je dan een keer niet luistert. Als je zin hebt in die koekjes met chocolade, voert u dat gewoon. Ik doe dat ook. Zij content. Je hebt mogelijkheden nu, ik weet niet hoe, van mooie kleren en geniet daarvan. Geniet daarvan. Laat dat gewoon voelen dat je iemand tof vindt of dat je iemand ja, respecteert of bepaalde eigenschappen super vindt, dat je dat ook benoemt. Dat je lief bent met elkaar.